communicatie maar voor 7% wordt bepaald door woorden. Ik heb al zoveel tijd in deze klant zitten, dus... Het gaat over persoonlijk leiderschap. En alles is helder, overal. Waar sta jij dan voor, Bas? Zo ver als je kijken kunt, overal. Duurzaamheid, integer, respect, professioneel. Wat is dat, Bas? Zijn wie je bent, volle zee, open water,